Als laatste. Blow. Ik ben in de diepzee. De diepste plek op aarde is de Mariane Trench. Het is een foto van 100 jaar geleden. Een wazige foto van Blow. Dat was vroeger een ontwikkelingsproces. Daar komt het ook woord blowdruk vandaan. Een cyanotypie. Oceanotypie. Een fotoproces. Ik ben geen type voor je. Ik zie je mantel en half je lichaam. Mijn eenzaamheid begint een conversatie. Mijn blijheid is onbekend, onbestemd. Trekt me aan. Ik weet dat het beeld picturalisme heet. Waar fotografie en schilderij wou inhalen. 100 jaar geleden. Eventjes. Je licht valt op en je haar glimt. Je ogen zijn wazig en je dromen zijn onbekend. Je ontroerende ontvoering ondervraagt me. Je impressionant imperium bestemming onbekend. Je lijkt een grauwe, rauwe vrouw, maar je blijft me toch aanspreken. Jong en oud hebben toch schrik om te zwerven of te zwemmen. De diepzee doet oren suizen, doven. Daar komt het geluid, de rustgevende waas. De schrik en het zweet verdwijnen toch. Diepzee. Verdwijnen toch tezamen met de romantiek en de heimwee. De koude wordt scherper. De aandacht is er streng in diep troebel water, maar zuiver. De oceaan kan ik zwevend in je lezen. De kleuren worden ronder. De sterren staarden me aan als pixels, want de korrels waren vroeger groter. Dank u wel. Yes. 2000 madness, ik geef. Ik kondig aan Troma Sutra. Laat zweven, laat ontkennen, laat verkennen, laat inzinken. Voilà. En het feest duurt hier 3 dagen en applaus voor Reinhold waarschijnlijk. Ja! Yeah. Yeah.